Ik ben altijd achterdochtig geweest en toch ben ik €3.400 kwijt aan oplichters. Gelukkig niet mijn woorden, maar wel die van Danny, een 40er uit Houthalen. Hij had wat spaargeld over en investeerde in cryptomunten. Tenminste, dat dacht hij. Het leek het moment. Trump had net de verkiezingen gewonnen en de cryptomarkt ging door het dak. Danny had geen ervaring, dus na wat opzoekwerk kwam hij bij het platform Guru4Invest terecht. Alles zag er professioneel uit. Op de website en in de app kon hij zijn investeringen en winsten volgen. De broker, die hem begeleidde, leek betrouwbaar en stuurde zelfs een foto van zijn paspoort en rijbewijs. Hij overtuigde Danny om met mondjesmaat meer geld te investeren. Toen Danny in de app zag dat zijn €3.400 maar liefst €20.000 waard geworden was, wilde hij het geld van zijn account halen. Maar toen dat niet lukte, trok hij aan de alarmbel. Een andere uitbetalingsinstantie bevestigde wat hij al vreesde. Het was een scam. De politie kende Guru4Invest al en seinde de website even later. Maar voor Danny kwam dat te laat. Zijn geld ziet hij waarschijnlijk nooit meer terug. Volkan Altunbey is als magistraat bij het parket van Limburg gespecialiseerd in cybercrime. Volgens hem is dit type beleggingsfraude sterk in opmars. De werkwijze is bijna altijd dezelfde. Je stort eerst een klein bedrag, krijgt wat winst om je vertrouwen te winnen en dan word je overhaald om meer te investeren. Daarna ben je alles kwijt. Maar hoe voorkom je dat het met jou gebeurt? Ten eerste, lijkt iets te mooi om waar te zijn, dan is het dat ook. Ten tweede, controleer of je broker erkend is op de website van de FSMA. En ten derde, investeer nooit meer dan je bereid bent te verliezen. Wil je meer leren over crypto? Dat kan bij de Digital Currency Agency. Wil je meer van dit soort verhalen lezen? Dat kan in de HBVL-app.